Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op Curaçao zijn gisteren 4 mannen en 1 vrouw aangehouden op verdenking van betrokkenheid bij grootschalige drugssmokkel naar Amerika. Het gaat om 3 Curaçaoënaars en 2 mensen uit Jamaica. De zaak loopt al 2 jaar en Amerika heeft om de uitlevering van de personen gevraagd. Volgens de extra's valt het niet uit te sluiten dat er binnenkort nog meer aanhoudingen op Curaçao zullen worden verricht. Het gaat volgens de krant om een grote smokkelzaak. Er is nog steeds onduidelijkheid over de toekomst van Enja. Zoals bekend is de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten bezig aan een herstructurering van Enja. Dit in het belang van de polishouders. Maar een persbericht dat gisteren is uitgebracht door de Centrale Bank, waarin ze zeggen dat ze niet in willen gaan op de onrechtmatige daden die hebben geleid tot het uitspreken van de noodregeling over Enja, heeft bij verzekeringsmaatschappijen voor veel onrust gezorgd. Dat meldt de Extra vandaag. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que está comendo abo. Minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga sprak gisteren in het parlement over de huidige coronacrisis op Curaçao en vooral de situatie in het ziekenhuis. Zoals bekend heeft de regering deze week een nieuwe begroting van het CMC goedgekeurd, waarmee het ziekenhuis nieuw personeel uit Nederland kan halen voor 3 maanden. Maar volgens Dorothy Peters-Janga is een deel van dat personeel al aanwezig op Curaçao. Haast is geboden, want de druk op het ziekenhuis is groot, aldus de minister. Minister-president Gilmar Pik-Pisas wordt regelmatig bedreigd. Dat zei hij gisteren in het parlement. Het gaat vooral om mensen die het niet eens zijn met het coronabeleid. Maar volgens Pisas, oud-politieagent, laat hij de bedreigingen gewoon langs zich heen gaan. Hij maakt zich er niet druk over, maar geeft tegelijkertijd aan dat hij toch aangifte doet omdat de bedreigingen zijn gericht tegen hem als minister-president. Curaçao heeft sinds het begin van de coronacrisis bedrijven geholpen die in de problemen waren gekomen door de crisis. Dat zei minister-president Gilmar Pik-Pisas. Gisteren in het parlement legde hij uit dat het de bedoeling was dat bedrijven eerst interen op hun eigen reserves voordat ze hun hand ophouden bij de overheid. Maar veel bedrijven hebben meteen de stap gemaakt naar de overheid en daarom is er nu minder geld voor het NOW-fonds. Dat is te betreuren, aldus Gilmar Pik-Pisas. Oud-minister van Onderwijs en huidig parlementariër Steven Kroes vroeg gisteren in het parlement aan minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga hoe het staat met de ontwikkeling van de Health App. Volgens de minister is Curaçao druk bezig met het ontwikkelen van die app, maar volgens Kroes staat Curaçao al op een achterstand. Nederland en Aruba beschikken al over een app waarbij mensen kunnen laten zien dat ze gevaccineerd zijn en wat de resultaten van hun testen zijn. Volgens hem is spoed geboden dat ook Curaçao daadwerkelijk zo'n app krijgt.
Het is een opmerkelijk gezicht. Enkele gevangenen van de SDKK-gevangenis hebben gisteren geholpen bij het politiebureau van Rio Canario. Ze hebben de troep rondom het politiebureau opgeruimd en ze hebben de parkeervakken opnieuw geverfd. Volgens de Extra hebben de gevangenen mooi werk afgeleverd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.